Misha. Die hooibalen, die ken ik ook, Nicolette. Dat was heel gezellig. Delia en ik zijn bekend van de erotische poëzie. Ik heb er niet op voorbereid, dus het is niet echt een heel speciaal gedicht gemaakt, maar het zou kunnen zijn. Het gaat over een vriendje van vroeger en dat had Misha kunnen zijn. 28 jaar later zag ik hoe weer. Een verbazing, een bol de spiekerbroek prikkelde, herkende mij. Hoe motor glaasde en graasde, nog net als toen, ondeugde in die stemmen, hoe een shirt uitlachte. Ik wist alles nog te vinden. Het litteken en aanschat norm dalen. Op één ding nog, een mooie, donkere